de lavenda, cheia do pentelão. Hallo, ik ben Jorian. En wat doe je hier? Wat doe ik hier echt? Nou, je papa opzoeken. Ja? Ik ben Tjitske Tolman. Ik ben bij 18 hectare. Ja, hij komt in het Fries, dus dat wordt niks. Dan moet je de knop erin doen. Oh nee. Hij is nog bezig. Neemt hij zelf mooi stil? Ja, zijn huid. Ja. Daarom is hij ook even mee. Kinderen mogen eigenlijk niet hier, hè? Is dat zo? Ja. Dat is ook nacht. Hij loopt gewoon even mee zijn kregen. Een uurtje. Ja. Het is volgens mij al lang geworden. Zeg hij dit nodig op? Neem maar wat mee. Közös nem csak az enyém, két a legény, kívása nem ég, ha iszok